strijd in het leeuwen en de strijd in jezelf. We hebben het doen over extremen, onder oren van de islam en het christendom. Want waar had nou schuld onder het jihadisme? Evert Schut, die schreeuwde er een confronterend boek over. Ja, en hoe gek moet je wezen om 5 dagen lang op een vlotte dobbering op een oceaan? Nou, voor een televisieprogramma echt nog. Renzo Engweda, die beleefde de akeligste nacht van zijn leven. Nou, het oerleven, dus dat zit wel goed. Hij zit hier aan tafel. Goeie, dit is Wint. Op de dag dat sponsorperikelen zwaar voor problemen bij Frieske topsporters onder oren in het reetrieden. In 1994 wie Sanex de eerste commerciële sponsor die in het reetrieden stapte met een team om Rintje Ritsma heen. Later nam TVM het team oer, met Sven Kramer en Irene Wust als boegbeelden. Een orengrote ploeg wie het team van Spa Select. Ook de DSB-bank, Control, Brand Loyalty en Danone wie een letter sponsor van dit team. Tegenwoordig rieden ze in het roen als Lotto Jumbo NL. Een afsplitsing van de Control-ploeg wie in 2010 de Liga-ploeg. Dit takkenmieren werd teruggeet als de Plantina-ploeg. Ook de rieders van Team Beslist, die de APPM, krijgen een plakje in dit nieuwe team. Maar alle verorings wordt het van de rieders hield die dreger om voor slijn van de sport te libjen. Ja, en dan praat ik via de roem met Jan van Erven. Sponsorgoeroe kunnen we wel nemen van Friesland. Jo Binneman tussen de sponsor en Big Leagues, het Keertsen of een voetbalclub. Je hebt daar je eigen bureau in. We zeggen dit krijg al die merken, hè, dat wie er 15 op één plaatsie. En dan zeg je dus dat er een soort van stoelen door zo'n gong is in het reetrieden. En dan vallen er onder oren reetrieders als Jesper Hospes vallen al. Wat is hier onder hoorn als je dit zegt? Is dit normaal? Of, Nee, je ziet het heel mooi bij jullie. Hè? De schaatsen heeft de hoogtijdagen gekend, hele vette jaren. En daar is een veranderingsproces gaande. Schaatsen is nog steeds heel interessant, want dat krijg ik wel eens te horen. Joh. Is schaatsen nog wel boeiend genoeg? Maar dat is het. Kijk maar eens naar tv-cijfers die worden gepubliceerd op de bureaus. Dat schaatsen staat gewoon in de top 3. Als je het hebt over exposure-cijfers. Maar het is niet meer tegenwoordig alleen maar logo's plakken en dat soort zaken meer. Bedrijven kijken heel bewust van oké, maar what's in it for me? Wat kan ik eruit halen? En dan zie je dat er een stoelendans gaande is. En dat heeft met budgetten te maken. Dat heeft met hele bewuste keuzes te maken. Ja, en dan kan er ook wel eens een sporter buiten vallen. Ja. Omdat een partij zegt, hey, ik heb minder budget. Ik moet kritisch kijken van wie ik wil vasthouden of niet. Ja, maar het is toch als met de volging bij het reetrieden. Om de 2 hier is een nieuwe ploeg. Die valt af, die komt erbij. Maar volgens mij wordt het wel tinner en smeller de basis. Dat klopt. Is dat goed? Nou, dat weet ik. Ja, de een zal zeggen dat het goed is, de ander zal zeggen dat het niet goed is. De Sven Kramer heeft wel eens een uitspraak gedaan van eigenlijk moet alleen de top aanwezig zijn. Dat is makkelijk praten. Ja, maar goed, daar kun je over discussiëren met elkaar. Wat belangrijk is dat je zegt van het wordt steeds korter. Daar ben ik het niet mee eens, want er zijn toch wel heel veel ploegen. Als je kijkt naar Beslist, heeft het wel 4 jaar gedaan. Dat is best een lange periode. Partijen die echt bewust kiezen om ergens in te stappen, die doen dat volgens mij ook voor een langere periode. Want als je het maar een jaar gaat doen, dan haal je heel weinig rendement eruit. Maar het beweegt en daar heeft iedereen mee te maken. Maar schaatsers moeten denk ik dan niet opgeven, omdat ze ook eens moeten gaan kijken hoe kan ik dat creatief zelf op gaan lossen. Ja, wat zoekt zo'n Jesper Hospes nou dan met de Big Leagues? Poeh, dat is best wel lastig. Maar je moet ook eens om je heen gaan kijken. Kijk, het zal wel voor die jongen best een dreun zijn dat hij eruit is. Dat zal heel jammer zijn. Die heeft zijn ambities. Maar kan die ergens anders gaan aansluiten? Als je kijkt bijvoorbeeld naar het gewest Friesland. Hoe die bezig zijn met Friese bedrijven te koppelen aan dat wat zij willen uitstralen. En daar zijn ze zeer succesvol in. Ja, dat is wel mooi om te zien dat er op dat gebied dan wel heel veel gaat gebeuren. Maar moet je dus als topsporter eigenlijk meer topondernemer wezen? Ik denk dat daar komt het wel op neer. Je moet al je mogelijkheden bekijken. En ik denk dat er ook heel veel zijn. Dat zijn individuele sporters, even los van het schaatsen. Die hebben weinig ondersteuning. Maar wat doen die om hun ambitie te bereiken? Die gaan misschien wel in crowdfunding zitten. Ja, okay. Maar ook als je het weer terugpakt naar de schaatswereld. We hebben nu een heel mooi nieuw TIAF straks staan. Die TIAF zou best wel eens een hele centrale rol kunnen gaan spelen. Om op een nieuwe manier over verdienmodellen in het schaatsen te kunnen nadenken. Ja, maar nou, concreet zeg je wel dat de fever in Friesland vrij... er zit net een soort vis in. Laten we het even naar de orensport hebben. Ares weet ik, er is een probleem qua sponsoring als Koften, dat is de basketbalclub. Wat is hoe er gebeuren Big Leagues nou als Cambuur degradeert? Hè? Wat zou dat voor gevolgen hebben voor de sponsoring in Friesland? Krijgt dan Jervin weer wat meer Big Leagues? Nou, dat vind ik te makkelijk om dat te roepen. Ik denk dat iedereen moet uitgaan van zijn eigen kracht. Maar als Cambuur zou degraderen, dan zal er wel wat gebeuren. Er zullen altijd partijen dan zeggen, goh, ik vind dat ik met mijn relaties niets te zoeken heb in de Jupiler League. Dat zou kunnen, hè? Mm-hmm. Dat wil niet zeggen dat het gebeurt. Maar er zullen keuzes gaan vallen. Maar of die bedrijven dan meteen naar een andere partij gaan, dat is te makkelijk.
Okay. Want je moet wel een goede propositie hebben. Je moet een goed verhaal hebben waarom iemand dan zegt, dan ga ik van de een naar de ander toe. Dat gebeurt niet zo makkelijk. Nee. Daar geloof ik niet in. Maar die Fever, daar zit dus net een soort vis in. Zeg je, kan het vak komen dat bijvoorbeeld Aris in, die het al heel lang dreig heeft, dat die aan zijn ontvallen? Nou ja, uiteindelijk hebben ze allemaal geld nodig. Ja. Dat is gewoon Maar zo. is er genoeg geld? Nou, ja en nee. Kijk, je ziet dat in de sport, vooral bij sportbonden, is er heel veel subsidiegeld geweest vanuit het NOC-NSF, vanuit de lottogelden. Je ziet dat die kraan wordt dichtgedraaid. Dus mensen moeten op een andere manier gaan nadenken. Aris, ik weet daar een beetje wat van, want ik ben erbij betrokken geweest. Die hebben het lastig, maar die hebben het eerder lastig gehaald. En toen is er een nieuw 3-jarige sponsor ingestapt. Nu moeten ze weer verder. Ja, je moet op een gegeven moment ook kijken, wat heb ik te bieden? En wat heb ik nodig om iets te realiseren? Het is wel belangrijk dat je ook daadwerkelijk topsport kunt uitoefenen. Hè. Maar is er genoeg geld voor topsport in Friesland? Dat is eigenlijk de... Ik denk het wel, maar je moet een goed verhaal hebben. En het begint, ik werk altijd met 4 dingen. Het belangrijkste is dat je sympathie krijgt voor dat wat je bent. Laat ik het maar even product noemen. Ik merk dat ook bijvoorbeeld bij Culturele Hoofdstad. Dan moet je gaan aantonen, wat voor rendement zit er dan op mijn investering? Wat doet het met mijn werk? En is er iets waarvan ik denk dat is maatschappelijk relevant? En dat zou ik op mijn bedrijf kunnen leggen, omdat dat ook bij mij past. Dat wil ik ook uitstralen. En daar moet je in de creativiteit als organisatie naar op zoek. Dat geldt voor Aris, dat geldt voor het kaatsen, dat geldt voor het schaatsen, dat geldt voor voetbalclubs. Dat geldt voor heel veel partijen. En dat er veel wordt gevist in de vijver die Friesland heeft, dat klopt. Maar je moet wel zorgen dat je uniek gaat blijven. Oké, nou dat is een mooie workshop even voor jou. Bedankt. Ja. En ik laten we hopen dat de readers er wat aan hebben. Ja, dadelijk dan zeggen wij in uw reportage de kunst van het opknappen van eeuwenoude boeken. Ja, dagenlang dobberde hij op een vlotje in de Caribische Zee. In de badende zinnen, zonder eten en drinken. Renzo Engweda uit Lout, die mij onder het tv-programma The Raft. In The Raft gaan mensen in een vlot overleven op zee. Ergens in het Caribisch gebied. Zonder voedsel, zonder water. Wat een haai, een grote hoop. Er zijn maar 2 manieren waarop zij hun extreme survival kunnen beëindigen. Of je geeft op door een noodoproep te doen. Moederschip. Ik kan niet meer. Ik kan echt niet meer. Dit is hardcore overleven. Zowel fysiek als mentaal. In The Raft. Overleven op zee. Ja, Renzo, dit ben beelden die is toch eigenlijk nog net jongen, hè? Maar die eigen beelden ik nog net. Ja. Als dit nou weer just, wat komt er bij die boven? Ja, de beleving, hè. Je ziet het. De heren hier die weten natuurlijk niet hoe het voor mij was. Nee. Ze zien natuurlijk wel enigszins dat het zwaar is en haaien. En dan denk je van, nou, dat wil ik liever niet in de buurt zijn. Maar nee, ja, afzien. Ja, maar even hoe zie je onder de tafel maar. Want wij zouden op redactie... Nou, of hij moet $1 miljoen winnen en dat hij dat net krijgt, is hij gek. En hij krijgt er niks voor. Dus wat denk je ook? Ja, dat is een goede vraag. Ik zat me ook af te vragen van, je moet af een beetje gek. Je moet wel een beetje gek zijn, vind ik, om dit te gaan doen natuurlijk. Want anders Ja, dat ben ik ga je wel. niet... ja, dat bedoel ik. Ik heb Van je al... Even? Ik sluit me daarbij aan. Ik heb net verteld, ik heb vroeger wel eens een keer gebungee-jump. Zou ik nu ook niet meer doen. Maar dit is wel heel extreem. Ja. Ja. Waarom diest het? Nou, het is voor mij gewoon... ik ben klaar met school. Ik heb een tussenjaar genomen en ik wil gewoon gaan studeren in Amsterdam waarschijnlijk. En in dit tussenjaar heb ik gewoon tegen mezelf gezegd van... Hey, ik wil mooie verhalen beleven. Ik wil later als ik een oud opentje ben op de schommelstoel zitten... Ja, leuke verhalen kunnen hebben voor mijn kleinkinderen. En niet gewoon een 9 tot 5 hebben gehad. Vrouw en kinderen, Ja, ja. 2 onder 1 kap. Ja, dat is voor mij gewoon niet weggelegd. Dus ik heb gewoon tegen mezelf gezegd... Als er iets op mijn pad komt in dit jaar... Dan gaan we dat gewoon doen. Ja, en dan wordt het de raft. Dan wil je dus dropt in zo'n bootje. Ja. En dan moet je zelf je wetter filteren. En Ja. ja, eten, dat moet je dus vangen. En nou, we kunnen nog wel even nog wat beelden zien van dat het echt heel zwier is. Er zit helemaal een vrouw. Nou, en je bent eigenlijk al hier ontspuien. Zij begint hier, maar daar heeft echt heel meer west in. Vertel. Ja, nou, ik zie haar hier was ze waarschijnlijk aan het overgeven. En ik heb zoiets van... Ja, ik hoor die geluiden. Ja, dat moet ik zelf ook. Maar wie is er de hele tijd ziek? Ja, je wil wel, maar als jij eenmaal zeeziek bent, dan kan je lichaam niks meer. Tje, dit is echt nog... Ja, ik had er natuurlijk wel Hoe een lang je- tentje gebouwd met mijn 2 linkerhanden. Ja, dit is gewoon, het stroomde gewoon de hele tijd en daar zit je dan. Dat is toch verschrikkelijk, man, dit? Ja, dat is ook verschrikkelijk. Het is eigenlijk een beetje hetzelfde als dat jij een lekker avondje bent gaan stappen in Eindhoven. En je hebt de trein gemist en je zit er dan om 2 uur 's nachts. En je moet wachten totdat de trein om 7 uur 's ochtends komt, maar het regent de hele nacht. En je Dus je ligt- zit daar dan ja. op een bankje te wachten totdat die trein komt.
Hij is gewoon verschrikkelijk. Hè? Dan zit je wel stil te best, maar nu zat je niet stil. En droog. Ik vind het toch een vrij groot verschil, moet ik zeggen. Maar goed. Ja, nee, maar ik heb een beetje hetzelfde gevoel van dat je zo lang wacht op iets. Je weet het einde komt, de trein komt, maar je weet niet wanneer. Maar wat is de truc van het hele gebeuren? Om het vol te houden? Of? Ja, is dat het verhaal? Is dat het doel? Ja, het is gewoon... iedereen die hier aan de meester heeft gewoon een eigen verhaal. De een heeft een oorlogstrauma. Ik wou gewoon actie. En ook gewoon puur om mijn vader laten zien. Ik heb geen contact met mijn vader om hem te laten zien van... Hey, kijk eens even wat je zoon doet. Bikkel. En gewoon praten met hem. Praten met mijn vlotgenoot. Over mijn problemen. Want zij had dus ook een soortgelijk iets. Ze komt dus ook uit een gescheiden gezin. En zij heeft het dus vanuit het ouderlijk perspectief meegemaakt. En ik vanuit het kinderlijk. Dus daardoor was een hele goede connectie met elkaar. En daardoor konden wij gewoon goed praten over die problemen. En zij had het dus vanuit dat perspectief en ik vanuit dat perspectief. En dan begreep je elkaar gewoon wat meer. Nou, daar ben ik beelden van. Daar staat het eigenlijk bekendmakers. Wat 10 reden is om daarin te stappen. Dat keer misschien. Ik heb met mijn vader, sinds dat ik 16 ben, al ontzettende ruzie. Ik heb geen contact meer met hem. Ik ben nu 22, dus dat is 6 jaar. 6 jaar geen contact met hem. Als mijn vader dit ziet, dat hij wel gewoon trots op zijn zoon kan zijn. En dat hij ook gewoon zijn kop uit de zand moet steken. Net als dat ik dat ook moet doen hoor. Dat we gewoon beide onze kop uit de zand moeten steken. En denken van, hé, pa en zoon, die horen ook gewoon met elkaar te zijn. Eigenlijk moeten jullie gewoon wat trots opzij zetten. En zeggen van, joh... Nou, we hebben al een beetje gewoon af en toe op Facebook contact met elkaar. Maar een eerste ontmoeting na zoveel jaar, dat kan maar 1 keer hè. Een ontmoeting na zoveel jaar, als die al fout gaat... Ja, wat moet je dan is het niet meer te lijmen. Maar met alle respect, Rens, ook vind het knap dat ze het doet, maar op zo'n manier ondanks veel huidvraging. Is dat net een beetje extreem? Ja, natuurlijk niet. De hoofdgedachte was ook dat, hè. Maar het is ook een beetje van hem. Ik heb gewoon geen contact met hem en ik weet dat hij dit zou zien. Ja, het is voor mij wel even een beetje hem te laten zien van, om contact met hem te zoeken. Maar Moon de Jong komt het ervoor. En wat hoopt dus dat er gebeurt dan? Ja, kijk, het is een tijdje geleden dat het is opgenomen geweest. Ik heb natuurlijk wel enigszins contact met hem, maar nog niet fysiek dat we elkaar hebben gezien. Dus ik hoop sowieso dat het moment een keer gaat komen. Het is 6 jaar geleden nu dat ik hem voor het laatst gewoon echt goed heb gesproken. En wat hoop je dan dat hij zaait? Nou, ik heb daar natuurlijk gezegd van we moeten beide onze koppen uit het zand halen. Want we zijn beide gewoon hartstikke koppig. En je hebt gewoon een vader nodig in je opvoeding. Ik ben nu 22, ik heb het nu achter me gelaten. Maar een kind heeft gewoon een opvoeding van zijn vader ook nodig. Want ik ben daardoor wel een ander persoon geworden. Wel wat harder geworden. En een moeder kan niet de vader voor je zijn. En dat stuk heb ik wel gewoon gemist. Als ik dan bijvoorbeeld een vader en zoon samen zie, die even gezellig met elkaar zijn. Ja, dat gevoel heb ik gewoon niet. En daar baal ik van dat ik dat gewoon niet heb kunnen meemaken in de puberteit. Ja, nou, bijzonder dat je hem dat op deze wijze doet. Dan zie ik hem de 4 dagen. Is het, want het mag net zeggen of het helle heeft, hè? Want dat is helaas niet. Ja, jullie zouden moeten gaan kijken. Ja, dat mag we zien. Maar op een bepaald moment was er helemaal strontziek van alles daar. En dan komt dat er sa naar voren. Ik ben iemand die gewoon 8 uur slaap nodig heeft, gewoon veel eet. En dat is in 1 keer allemaal weg. Dus dan heb je sowieso al een kort lontje. En als je dat al hebt van jezelf, ja, dan wordt dat alleen maar erger. Ik heb het nu gewoon koud en ik heb honger. En als er weer zo'n golf overheen komt, dan word ik gewoon boos. Ik word alleen maar boos als het... En dan ga ik niet zitten, oh, weer een golf. Ik heb de hele nacht heb ik al me weer in de temperatuur. Dat zei ik ook niks. Ja, wat je even vragen. Had je het koud? Ja, maar ga maar eens vanuit dat jouw lichaamstemperatuur zakt als je in slaap valt. En elke keer een golf over je heen. En je kan wel hozen, maar het water blijft erin liggen. Dus het is eigenlijk net alsof je 12 uur lang, een nacht duurde gewoon 12 uur, van 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends, zat je gewoon in water. Dat je je bed geplaatst hebt? Ja. Als nachtmerrie? Ja. Maar dat is nog warm water tenminste. Maar dit gaat op een gegeven moment natuurlijk... Ja, en ook gewoon het gevoel dat er een haai onder je door kan zwemmen. Dat je wat voelt. Ja, dat is niet een fijn gevoel. Hey, wij sjuggen morgen machinaal naar RTL 4. Want dan is de raft te zien. Maar Renzo, bedankt jongen. Ja, van het extreme op een vlot gaan wij naar een extreme oren-uitdaging. Dat is het inkleuren van platen van middeleeuwse boeken. Dat klinkt vrij makkelijk, maar dat is het absoluut net. En wij willen deze week maaien om in die oude ambacht van de boekrestauraties.
Eeuwenoude boeken, atlassen en kaarten brengen handels en antiquariaten uit de hele wereld naar de blokjespatten van Ljouwert. Want daar maak je de Frisian colorists en restorers maar een soort leefde pronkstukjes van oude en sconcière werken. Dit is een kruidenboek uit 1670. En er staan 153 kruiden in en het zijn allemaal kleine houtsnedes. Dit boek is nog niet gekleurd. En de verzamelaar die vindt het gewoon heel mooi om te zien. Want het is een wetenschappelijk boekje van hoe zag die plant eruit, wat voor kleur had hij. Dus ik moet me ook heel strikt houden aan hoe die plant er echt uitzag. En we hebben het geluk dat ik een kruidenboekje hier heb liggen. Die is oud gekleurd. En die is wel 80 jaar ouder dan dit boekje. Dus de kleuren hierin zijn net iets soberder. Dus ik mag iets meer groenen bijvoorbeeld gebruiken, iets meer warmere kleuren. Maar ik kan wel heel goed kijken van hoe zag die plant eruit en dat overnemen. Door kleur te geven gaat het boek ook weer helemaal leven. Tekenen en vooral schilderen doe ik al mijn hele leven. 20 jaar heb ik voor de klas gestaan, ben ik tekenjuf geweest. Met heel veel plezier gedaan, maar ja, je bent vooral aan het overbrengen, het plezier van het vak. En ik wil gewoon heel graag die kwast in mijn eigen handen. Ik ben ook bezig met het schilderen in een bijbel. En deze bijbel is iets minder oud dan het kruidenboek wat je net zag. Dit is begin 18e eeuw. Hier zitten 89 prenten in. En je moet je voorstellen dat ik ongeveer een dag bezig ben met een bladzijde te kleuren. Soms moet je je voorstellen dat je met een boek echt al een half jaar bezig bent. Ja, dat wordt wel een beetje je eigen boek. Dus dat zou je zelf heel graag in de boekenkast willen hebben. Ja. Om wat voor bedragen moet ik dan denken? Oei, ja. Het zijn hele verschillende bedragen waar het om gaat. En voor ons is het ook niet zo interessant wat er ook binnenkomt. Het gaat erom dat we het zo mooi mogelijk kleuren en eigenlijk niet wat de waarde is. Maar dat rent wel in de 1000 euro's, denk ik. Maar toch kostbaar wezen? Het kan, ja, dat wisselt. Ja. Ik heb samen met Antonio samen een boek gekleurd. En dat is voor een verzamelaar, die is echt een Versailles-gek. Die is dol op alles wat met Versailles te maken heeft. En we kregen een heel groot boek binnen, echt van 50 bij 65. Dat hebben we echt elk aan de kant gekleurd. Ja, dat was prachtig, omdat je dan ook heel goed ziet van een zwart-wit prent wat er gebeurt als je dat kleur geeft. Omdat wij vaker boeken krijgen van deze verzamelaar. Over Versailles ben ik echt in dit geval naar Versailles gegaan. Om daar sfeer te proeven, foto's te maken, wat zijn de kleuren, wat is de sfeer. En dat konden we meenemen voor onder andere dit boek. Schilderen is mijn passie en deze manier gevonden te hebben van echt iedere dag daarmee bezig zijn, ja, daar ben ik een heel blij mens. Wat geld onderneem ik aan dan. Vakmanschap dit. Ja, vakmanschap steeds hier rond tafel. Nou, zo hard als die boeken binnen, zo hard is echt de strijd tussen moslims en christenen. En Evert Schut van Drachten, die werkt voor een christelijke mensenrechtenorganisatie en kwam in meer dan 30 islamitische landen over de hele wereld. Hij schreeuwde dit boek oer, een heilige oorlog tegen de jihad. En dat gaat oer zien ondervindings oer een strijd die op dit stuit weer heel actueel is. Passagiers krijgen van het grondpersoneel te horen dat ze het vliegveld zo snel mogelijk moeten verlaten. Binnen is het inmiddels één grote ravage. En er is ook een gijzeling in Le Bataclan, een van de beroemdste concertzalen van Parijs. Getuigen zagen daar 2 gewapende mannen naar binnen gaan. Ze zouden Allah is groot hebben geroepen. Ja, je hebt een pittig boekskreun. Onder andere wat ontsluit op wat er nou gebeurt. En daar neem je onder andere de islam een intolerante religie in. Mm-hmm. Is dit een uitwas van wat jou daarmee bedoelt? Nou, in zekere zin denk ik wel dat je intolerantie natuurlijk op verschillende manieren kunt uiten. En terrorisme is wel de meest extreme vorm daarvan, moet ik zeggen. Ja, wat als je dit zeggen, is dat dan... Denk je dan van, dit heb ik zoen op al die reizen in het Midden-Oosten, dat ze het zien de christenen binnen? Ja, weet je, er is heel veel verdeeldheid binnen de islam, of het wel of niet binnen
de islamitische gedachtegoed past. Nou, ik ben van mening dat het wel past, want ik heb dus meer dan 30 landen, islamitische landen gereisd. En in al die landen kom ik maar één ding tegen, de intolerantie tegen de minderheden. En dat zijn dan met name de christenen en jihadis en noem het maar op. Maar de minderheden worden dan weggemoffeld, weggeschoffeld in diverse gradaties. Ja, want je bent in die land vanwege het christelijke leeuwen, hè? Ja. Je bent net een missionaris, neem ik op, maar ik heb wel lezen dat jou overal in die land wel eens wat een bibels mooi smokkelen om ze... Ja, dat heb ik wel in het verleden wel eens gedaan, maar niet in die landen. Maar ben je dan het hele gekleurd dat je daar dan binnen? Of? Nou, denk ik niet, want de praktijk spreekt zoveel boekdelen dat je daar wel een bepaalde visie door ontwikkelt natuurlijk. Want ik was kort geleden nog in Pakistan en dan ontmoet je dus een christen in die verschillende wijken waar moslims naar binnen vallen en dan een hele christelijke wijk als het ware vernietigt, vernielt, kerken in brand steekt, winkels vernielt, mensen in elkaar slaat. Je hebt dat gezien in Peshawar waar een kerk... 2 zelfmoordaanslagen naar binnen gaan en meer dan 170 mensen meenemen, waar heel veel vrouwen en kinderen. Ja. Nee, ik kom dat inderdaad tegen op mijn reis. Maar wil jij er nou ook van heel veel mensen, alsjeblieft generaliseer nou net, hè, want dat is het gevaar. Hè, dat zeggen ze dan in het debat wat wij hier nou vieren in Nederland. Hoe zorg je daar nou? Ja, dat vind ik altijd heel mooi genoemd, dat je naar incidenten gaat kijken en gaat zeggen van ja, maar dat heeft niets met de islam te maken. En dan denk ik, nou, kijk even naar dat grotere beeld van wat doet de islam wereldwijd. Nou goed, in al die landen waar ik dan kom, of in elk land waar een islamitische meerderheid is, daar is geen tolerantie ten opzichte van de minderheden. Mensen mogen mij uitdagen, of ik duig dat mensen uit om maar eens een land te noemen waar wel een tolerantie de minderheid. Die bestaat er gewoon domweg niet. Maar je volgt de discussie, neem ik... wij vonden het vrij schokkend wat je zegt. Je dwaart het wel te zeggen. Wat vind je ervan? Ik sluit me daarbij aan. Ik vind het wel dat je neemt wel een standpunt in. En ja, dat is dapper dat je dat doet. Maar ik vind het nogal wat. In wat voor opzicht vind je? Nou, ik vind, weet je, ik merk wel, ik heb heel veel vrienden, of heel vrienden, maar vrienden met een islamitische achtergrond. En ik proef dat helemaal niet. Weet je, ik heb dat gevoel niet. Ik ben bij vrienden in Turkije geweest ook. Ik proef dat helemaal niet, dat men de minderheden... Maar nou ben ik natuurlijk ook niet zo diep zoals jij daarmee bezig bent. Dat is waarschijnlijk oppervlakte. Het is geen vakantie geweest. Nee, inderdaad. Maar dat is het verschil, denk ik. Ik heb ook weinig inzicht. Ik voel me juist wel heel erg welkom. Ja. Nee, maar dat is het punt dus niet. Je moet niet naar de incidenten gaan kijken. En ik denk, en dat schrijf ik ook in een boek, ik heb ook heel veel moslimvrienden en ik ontmoet ze ook regelmatig. Dus dat is het punt gewoon niet. Ik zeg niet dat elke moslim intolerant is. Dat hoor je mij niet zeggen. Je moet altijd terug naar de bron en de bron is de islam. Nou, en wijs mij maar aan waar het islam dan tolerant is in de praktijk ten opzichte van de minderheden. En in Turkije is dat net zo min het geval als in andere landen eromheen. Dus dat is gewoon de werkelijkheid die ik vandaag aan de dag tegenkom. Ja, want een onderdeel van dit boek is de kruistochten van de christenen. Onder oren. En nou, het jihadisme, wat plak vindt. Had je nou zeggen wat er gebeurt in Parijs en Brussel, is dat dan een omgekeerde kruistocht? Steeds maar. Ja, nou kijk, ik weet niet of je dat zo kunt stellen. Kijk, de islam, dat zijn 2 monotheïstische godsdiensten, het christendom en de islam. Maar die hebben in wezen maar één doel om de wereld te bereiken met datgene waar zij in geloven. En die 2 monotheïstische godsdiensten die botsen natuurlijk met elkaar. Nou, dat heeft ook met het perspectief van de islam op het christendom te maken. Maar dat heeft altijd als de rest. Maar is het nou op zijn hevigst? Sorry? Is het nou op zijn hevigst? Ja, ik geloof het wel. Ja, ik geloof het wel. Dus op dit moment, in de laatste 5 jaar, is het meeste geweld tegen de kerk gebruikt in de islamitische landen. Ja, zonder meer. Ja. Je ziet echt de verschuiving in dat opzicht. Maar maak je Derk zwaar genoeg? Ben je benauwd, Biegelix? Nee, ik ben niet benauwd, want ik weet waar mijn identiteit ligt als christen. Dus nee, daar heb ik geen moeite mee. Maar ik ben wel bezorgd over onze samenleving in de toekomst, zonder meer. Ja. Op wat voor manier? Nou, dat de invloeders... Kijk, het punt is dat wij het gaan accepteren dat dit allemaal mag staan te gebeuren. Dat wij tolerant zijn. En ik denk dat op een gegeven moment de terreur van de tolerantie in onze eigen samenleving wel ons minder vrijheden zou kunnen gaan opleveren. Ja.
Want in je boek schreeuw je onder oren, voel je een briefje hè, op je bed, doet je ergens wien. En daar wordt dus hoe schreeuwen dat je, je staat het Nederlanders zijn varkens, jullie zijn ook varkens. Jullie vriend is een hond. Dit vind je dan dat je op reis binnen. Ja. Dan zou ik mij onveilig vielen. Maar dat heb je dus echt niet. Nee, heb ik echt geen last van. Ik bedoel, ik schrijf ook een boek. Maar snap ik, maar als er in steert met een mes, dan kun je nog zo leuwen, maar dan komt hij wel. Goed, het leven is betrekkelijk. Dat realiseer ik me. Ik bedoel, ik ga niet claimen dat ik onaantastbaar ben. Het kan mij van alles overkomen. Maar ik zoek het niet. Maar ik weet wel waar mijn identiteit als christen ligt. Ik hoef niet bang te zijn. In de Bijbel staat een paar 100 keer van wees niet bevreesd. Nou, dat denk ik dat ik daar... Nou, doe je dat? Nee, ik denk dat God je die kracht geeft. Zo kijk ik er wel tegenaan, ja. Okay. Nou, bedankt in ieder geval voor je verhaal en succes met het boek. Ja, ja dit wie van nou. Dank aan de gasten voor de verhalen. We weer een heel soort verschillende verhalen. En Jo, dank voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie jaar verder. Ben je klaar? Ja, het is krekhouden. Dat is net zo slim meer, want morgen dan komt Rendolf Algera over de bijzondere weeropbouw van het kerken op het Ameloon. Lekker, ja.